Hoe weet je of je een engelenziel bent? Je draagt een liefde die niet van deze wereld is, maar wel voor deze wereld is bedoeld. Hier zijn 5 signalen. Signaal 1. Je voelt je vaak niet helemaal mens, alsof je een boodschapper bent in een mensenlichaam. Signaal 2. Je voelt een diepe roeping om mensen te helpen, te troosten of onvoorwaardelijk lief te hebben. Signaal 3. Je voelt je vaak overweldigd door de hardheid van deze wereld en verlangt vaak naar vrede. En signaal 4. Kinderen, dieren en kwetsbare mensen voelen zich direct veilig bij jou. En signaal 5. Je herkent jezelf in het archetype beschermengel zonder dat je je er bewust van was. Engelenzielen zijn dragers van bronlicht. Ze herinneren zich wie jij werkelijk bent, zelfs als jij dat vergeten bent. Ze helen niet met woorden, maar met hun aanwezigheid.